We gaan vandaag naar Amsterdam, naar de begraafplaats Zorgvliet. En dan gaan we daar de grafstenen bezoeken van een aantal bekende Nederlanders die voor mij toch wel speciaal zijn. Als je op een begraafplaats komt waar bekende Nederlanders liggen, dat geeft gewoon een kick. Je ziet ze normaal op de televisie en dan kom je in één keer plots heel dichtbij. Ja, ik krijg soms ook wel eens te horen van, wat een lugubere hobby heb je of wat een dode boel. Ja, gewoon. Maar een begraafplaats is natuurlijk een dode boel. Ik bedoel, er leeft natuurlijk niemand natuurlijk, hè? Want je kunt wel op de koffie gaan, maar die krijg je toch niet. We gaan nu naar het beeld van Herman Brood. Herman Brood is heel bekend van de popmuziek en ook van zijn tv-stukjes met Major Boshart. Dat hij dus in Villa Velderhof met Major Boshart in de badkuip zat. En dat Major Boshart zijn rug nog even moest poetsen. Dat was natuurlijk ook een heel mooi item op tv. Dat zal ik nooit meer vergeten. Ja, je komt nou heel dicht bij zijn graf. Hè? En het is een bepaald gevoel matig dat je het alleen maar van de televisie kent en van de radio. En nu kom je dan heel dicht bij een persoon. En ja, het is natuurlijk niet zo dat je daar nou iets heel speciaals van voelt. Want dat heb je dan alleen met je eigen ouders. Maar toch, als je iemand van de televisie kent en het is je hobby, dan is het mooi om toch zo'n graf te bezoeken. En ik denk ook wel dat hij het heel leuk zou vinden dat mensen hem nu nog herdenken. Ik weet zeker als hij van bovenaf kijkt dat hij dit ziet, dat hij zegt van nou, dat is leuk, weer een bezoeker. Ja, het is soms een beetje zoeken, maar het is altijd handig. Het kaartje, dat is ideaal. Dit hebben ze heel mooi gedaan hoor, hier van Zorgvliet. Dus, nou, dit zal onderhand zo'n beetje mijn 8e keer zijn. 8e keer ben ik hier geweest. Het eerste graf wat ik bezocht, dat was van de Greet Hofmans affaire met Prins Bernhard. En je komt hier vooraan en dan zie je zo'n kaartje en er staan al die namen op en dan ga je het allemaal belangs. Nou, eigenlijk is het bijna niet te doen op één dag, want er liggen er zoveel. Maar goed, in de loop van de tijd zijn er nieuwe bijgekomen. Dus ja, dat papiertje wordt ook aangepast. Dus nou is het in boekvorm en nu is het nog veel mooier. Maar nou, dan kun je ze veel makkelijker zoeken en vinden. Maar in het begin was het een ramp hoor. Jongen, echt, je liep je schoenen uit je lijf man. Voordat je een keer een graf gevonden had. Maar als je hem nou gevonden had, dan was het yes, ik heb er weer één. Nou, hier staan we dan bij het graf van Joop Doderen. Bekend als Zwiebertje. Daar had hij later heel veel, niet zo'n leuke herinnering aan. Want ja, overal waar je liep dan was het hey Zwiebertje. Dus daar had hij toch wel moeite mee. Hij heeft na de tijd ook heel moeilijk aan rollen kunnen komen. En ik vind het een heel mooi ornament wat hij heeft. Want het blijft Zwiebertje. En het zal ook altijd zo blijven. Ik heb altijd een popje bij me. Dat is het poppetje Kuifje. En poppetje Kuifje die gaat altijd mee. Dat poppetje Kuifje, daar heb ik een speciale band mee. Dit poppetje dat heb ik van iemand gekregen die me heel dierbaar was. En die noemde ik altijd Kuifje. En dat poppetje heb ik altijd gewoon ergens neergezet. Totdat hij overleden is. En ik was toen op een moment een keer in Madurodam. En er liep een man. Die had een klein kaboutertje, dat zette hij ergens neer op een huisje en daar maakte hij er een foto van. Ik dacht eerder dat hij misschien spikte, maar dat was niet zo. En toen dacht ik, wat een leuk idee. Zodoende gaat dit poppetje altijd over met me mee. Dan is hij bij me als aandenken. En het is ook mijn watermerk. Dus en dan maak ik er zo een foto van. En dan heb ik Kuifje weer op als watermerk. Mijn eigen grafsteen heb ik ook al. En dat is wel een leuk verhaal. Thuis heb ik een hele mooie steen. Hij is ongeveer zo hoog, zo breed, zo dik.
heeft mijn vader ooit eens een keer gevonden tijdens het hamsloten in Appelscha. Heeft altijd bij ons in de tuin gestaan. Ja, dat wordt mijn grafsteen. Een aantal koperen lettertjes die ik al eens van iemand gekregen heb in een zak. Daar heb ik mijn naam al, of mijn voornaam al bij elkaar gesprokkeld. Dus die kennen er zo op. En dan is nu alleen maar wachten tot de datum. Ik hoop dat het nog heel lang duurt. Maar dat heb ik al. En ik kom naast mijn ouders te liggen in Scherpenzeel. Een dorpje verder. Ja. Want ja, het is gewoon zo. Je wordt geboren, je komt op deze aarde. En je moet er wat zien van te maken. En als het je tijd is, dat onze lieve Heer dat vingertje naar je toe wijst. En zegt van, kom maar. Ja, dan is het gebeurd. Oh, hier hebben we het graf van Ramses Shaffi en Liesbeth List. Ramses Shaffi is bekend van de muziek die hij maakte samen met Liesbeth List. Ik vind dat een hele mooie tekst, leef. En waarom? Je moet ook leven. Genieten van het leven wat je nu hebt. En dat is een heel belangrijk ding. En dat geldt eigenlijk voor iedereen. Je moet gewoon je ding doen wat je zelf leuk vindt en trek je niet te veel van anderen wat aan, want dan kun je niks meer. Ja, ik wil de ene zal zeggen van nou wat een saaie hobby heb jij met die begraafplaatsen. En de ander die zegt van nou die doet het met Lego. Maar ik vind je moet ook iedereen in zijn respect laten van wat de hobby is. Ah, moet je zien. Moet je zien. Ja. Dikketje Dap stond op de trap. Ja. Kun je zien hoe geliefd dat is, hè? Alle fans die hier komen, die prikken een pennetje in haar graf. En nou ga ik dus ook mijn bijdrage leveren. En dus ik heb 2 pennetjes meegenomen. En die ga ik ook hier voor Annie doen. Ik zie dus dat ik niet de enige ben met een gele pen. Maar ik steek de gele hierin. Die doe ik hier. En dan doe ik deze pen voor mijn maatje Jasper, die er op dit moment niet bij kan zijn. Steek ik deze pen hierin. Ik vind het wel een heel mooi moment. En het is eigenlijk ook een hele mooie afsluiter om de pen erbij in te doen. Dan heeft het voor jezelf een idee dat je er geweest bent. En ja, om toch eventjes aan te geven dat ik toch wel hier echt ben geweest, dan kan het niet anders dat ik Kuifje weer pak voor de laatste keer voor vandaag. Voor het laatste graf. En dan zet ik Kuifje. Zet ik hier tussen de 2 pennen even in. En dan maak ik daar een foto van.